De Bibeltext voor deze lektion is 2 Kjennichs Kapital 18, vers 1, Derch 37. En de vorige lektion vroeg ik de volgende vraag, die ik nog eenmaal mocht vragen van dir. Is het möglich, dat wir vielleicht auch eine Religion haben, wat von Menschen gemerkte Gesetzen entsteht, wat wirklich keinen biblischen Grund hat? Wenn das der Fall ist, was glaubst du, wird Gott dort nennen? Du fragst vielleicht, wo kann ich dort weiten auf die Gesetzen, wo ich abhören darf, von Menschen sind oder von Gott? Ich glaube, der beste Weg wird sein, dort zu tun, was die Menschen in Berea deuten, wie Paulus zuerst das Evangelium predigt, in Apostelgeschichte Kapitel 17, Vers 11, das sagt so steht. Die Menschen dort wären anständiger als die in Thessalonik. Die nehmen das Wort ganz wahrlich ab und forschen alle Tag in der Schrift, zu sehen, ob das so wäre, so als sie sehen. Das ist deine Pflicht, das mit deiner Bibel zu prüfen, ob das von Gott ist oder von Menschen, und so auch mit dit Programm. Ich lade ihn weiter an, dit Programm zu horchen, zu sehen, was Aufgabe ist und was die Folgen sind davon. Herr, ich danke dir weiter für die Bibel und bete, dass du das machst. Richtig segnen zu jeder Zuhörer. Amen. Hier ist Prediger Elmer Reimer mit dem Programm Derch de Bibel. We vangen vandaag aan in dat 18e kapitel en 2 Kjennichs. En we vangen daar aan met dem Kjenich Hezekia. Dit is een zeer bijzonder poort en God zijn woord. En dat is niet bloos hier in 2 Kjennichs beschreven, maar ook in 2 Kronieken. En dan ook in dat historische poort van dem Jesaja zijn profetie. Wanneer de Heer God dat driemaal heeft laten doorschrijven, dan moet dat zeer wichtig zijn, ook voor ons nu in deze tijd. We hebben rot gezien, hoe de Heer dat Israël Kjenich weggeschikt heeft naar de gevangenschap naar Assyrië. En de Heer God heeft 3 oorzaken waarom dat passiert. Eerstens wil zij God aangehoorzaam weer gewaast, en tweedens wegen aangeloven God jegeneva, en derdens wil zij trotsig weer gewaast jegen God. En während het laatste poort heeft Juda een zeer goede Kjenich. Van hier nu wieder, waar we bloos van dat Juda Kjenich wat te zeggen ha, wils dat noordelijke Kjenich Israël is niet meer. En de oorzaak, waarom God Juda niet dezelfde tijd in gevangenschap wegschickt, wie wils Juda meer goede Kjenichs had, derg wem God ne erwekking geschikt had. Een van de Kjenichs wie des Hezekia. Meer zo he weer de beste Kjenich, den ze hadden, no dooft. 2 Kjennichs 18, de eerste 3 vers. Nu passiert dat in dat 3 jaar van dem Ela zijn zeen Hoshea, de Israël Kjenich, dat Hezekia dem Juda Kjenich Ahas zijn zeen, aanvangt te regeren. Hij weer 25 jaar oud als hij aanvangt te regeren, en hij regeert voor 29 jaar in Jeruzalem. Zijn moeder naam weer Abi, dem Zacharia zijn dochter. En hij deed wat recht weer in dem Herr God zijn ogen, nu allem no, zoals zijn vervoerder doofs gedaan had. Diesem Hezekia zijn vader Ahas, wie een zeer slechte Kjenich geweest. En dag had hij des zeer goede zin. En dat is dan zo dat we denken moeten, dat zijn moeder, een zeer goede jettelijke moeder, moet zijn geweest. We weten, zest wieder nust, buiten dat nomen Abi weer. En zijn nu wat is Hezekia, dat eerste deed, 4 vers. Hij deed die hoge steden vernichten, en broek de jettebeelden in 2, en sneed de Asherabim dool, en broek de messing slang in 2 die Mozes gemaakt had. Dan de Israëlieten hadden wat die tijd wierookstof gebrand tot de slang. En hij nam dat Nehushtan. Dus Hezekia wie een bijzondere man. Hij bracht dat volk terug naar dem Herr God. En daar weer een grote erwekking in zijn tijd. En dat vond aan daarmee dat hij de jetze dienst uit hem land uitriemt. Mij is manchmal zo, dat ik mensen het grote ganse verstoor, winst zum deel. En doch, wanneer ik aan dat ganse Israël volk denk, dan kan ik mijn wunder niet loten.
wo die immer waarder träg en jetsendiensten aanvallen. Wo kämmt dat Menschheit egal vom Herr weichtreed, wann wir nicht sorgfältig dem Herr nachfolgen. Wann wir nicht flietig sind mit dem Herr te wandelen, dan wel dat immer bij aufgehen schijnt. O, wie groot is dem Herr Gott seine Geduld met ons mensen, sogar met ons Christen nu in deze tijd. Dit vers redt van de messingslang, den Moses in de wildnis opgesteld had, als die kleine slangen die mensen beten, als ze ontevreden weer geweest, en hadden zich tegen Moses en Ant tegen gesteld. En wat weer schließlich met de messingslang passiert? Nou, ze hadden die gehouden. Dat wordt je een bijzonder aangedenk zijn, niet zo? Dat wordt eerst een anders zelf bewaard, en dan later een tempel. Maar dan kwam dan een tijd als Israël dat aanvang aan te beden. En er staat dat zij dat zo aanzagen als ihre voorvouders hadden in de wildnis, om geheeld te zijn, wanneer die kleine slangen aangebeten hadden, als je recht voor je gegenstand, nu deden zij dat aanbeden. Nu weer dat een stalper geworden. Zij hadden vergeten wat dat bedienen deed. De slang deed nou Jezus aandienen, zoals we lezen in Johannes 3, 14 en 15. En zoals Mozes de slang in de wildnis ophang, groot zo moet die mensen zijn, ook een hecht Jehovah worden, dat al die aan hem leven, dat eeuwig leven hebben. De messingslang weer een zenbeeld, dat in dem Herr Jezus Christus erveld weer. Dat volk had dat alles verdreid, en had aangevangen de slang aan te bidden, en er staat God aan te bidden. En dat openbaringsboek zijn de 7 brieven naar de 7 gemeenten beschreven. En ik zie aangeworden dat in de gemeente bij Pergamus wordt de slang aangebeden. Dat is schijnt wat Israël door dan deed en Hezekiah zijn tijd. Zij deden wijderstof brennen tot de messingslang. Maar Hezekiah broek de en bieten en nam dat nehusten. Dat meent bloosmessing. Dat is een goede lektion voor ons nu en dit. Dat zijn je wesse methode die de Heer God gebruikt heeft te tijden je wesse groepen. Wat schoot is dat mensen dan met eenmaal vergeten dat daar ook een tijd is van God zo niet meer gebruikt. Ik kan nu aan meerdere zonen denken, die van de tijd bijzondere arbeid deden voor de Heer en je wesse weg. Maar dat kwam een tijd als dat niet meer wat Gods deed. God weer derg met die methode, wils mensen änderen derg die tijd. Maar enige mensen denken dan zo, dat wanneer dat de ene tijd goed weer, dan is dat voor immer goed. Ik weet van tjoike, die een gewisse methode hebben, derg, want zij proeven een erwekking ver te brengen. Maar alles wat zij nu doen, is mensen proeven een bejuisterde ervaring teweeg te brengen. Door weer een tijd als mensen kunnen omhergebracht worden, de grote erwekkingsverzamelingen te houden en tjoike. En door zijn nu ook nog groepen, die zo denken, want zij kunnen grote verzamelingen houden, en mensen wat doorbrengen dat ze nog verder komen, dan zijn die bekeerd. Den wordt niet dat evangelium gegeven, die proeven den bloos te overreden dat ze zullen nog verder komen. Dan zijn ze bekeerd. Maar vriend, wanneer die nog verder komen, en dan den aber niet wordt dat evangelium klaar vergelegd, dan zijn die toch niet bekeerd, want ze ook zijn nog verder gekomen. En ik heb zo'n ervaren met jonge mensen, die dat gedaan hadden, maar toch niet bekeerd werden, en ze kunnen niet uitrekenen waarom alles zo anders weer, als ze dachten dat het zou zijn. Ik heb ook verzamelingen gehouden, waar ik mensen inladen die nog verder te komen, maar ik moet zeggen, dat wanneer die komen, dat evangelium aan dan ook klaar vergelegd wordt. De Heer God heeft verschillende wegen mensen wat door te brengen, dat ze dat evangelium horen, en dem heiland dan aannemen. Dat is mogelijk, dat mensen wat doorkomen, dat ze een methode aanbeden doen. Bitte denkt u dat nou. Ik vraag me dat de Hezekiah de messingslang vernichten deed. En je worden aan hem zeer gekritiseerd hebben. Maar hij deed dat reicht het nog met. Hast du am eng verschiedene kleine Jetteram liggen in din leven? Want zo,
dan zei door nou dat du de los worst. Die kennen een groot hindernis zijn aan die christelijk leven. Best du een zoon die niet aanbeden kan, wanneer hij niet kan en die nemelijke stad zetten om zondag en de verzameling, dan zet hem al op een andere stad. De Heer deed ergend woe en ergend een tjoikebank zegnen. 5e en 6e vers. Hij deed Israël Heer God en volle vertrouwen, dat heet dus Hezekiah, zodat dat tjenen nou aan weer mag al die tjenigen en Juda ook niet veraan. Dan hij hield zich vast aan dem Heer God en dreid zich niet weg van am no te volgen, en behield zijn geboten die de Heer God Moses ongecommandeerd had. Wanneer dat tjenen nou aan weer en tjenen ver aan weer, zoals hij weer, dan moet een aan erkennen dat hij een uitgetekende tjenig weer. Dooft wordt je dan uitgesloten zijn en dit, wils hij dat master weer voor al die tjenigs. Maar hij weer zoals dooft, moet ik zeggen. Hij weer een bijzondere tjenig. En God brukt hem een bijzondere weg. En mij is zo dat is waarom zijn leven beschreven is op 3 steden in de Bijbel. Hier, in een 2 Kronieken en in Jesaja. 7e betiende vers. En de Heer God weer met hem, en dat je lang aan, waar immer hij haan deed. En hij stal zich tegen dem Assyrien tjenig, en deed hem niet dienen. Hij sloeg de Philisten sogar bij Gaza en grenzen, en van den torm van de wachte bij de grootstad met een wandram. En dat passeerde in dat 4e jaar van dem Hezekiah, en dat 7e jaar van dem Elazin zijn Hosea, de tjenig in Israël, dat Shalmaneser, de Syrien tjenig, naar Samaria kwam, en zich tegen de stad lagerde. Na 3 jaar neem hij de stad, en dem Hezekiah zijn 6e jaar, dat is dan en dem Israël tjenig Hosea, zijn 9e jaar, wordt Samaria ingenomen. Hezekiah wie een brave tjenig. De Assyrianen hadden Jude mocht zal tolen, en Hezekiah neemt dat terug van den Assyrien tjenig. En zijn 6e jaar als tjenig in Juda, kwam de Shalmaneser en neem Samaria, en dat weer dat eng van dat Israël tjenigrijk. Nu weer dan nust tussen den Assyrien tjenig en dat Juda tjenigrijk, en dat weer voor dem Hezekiah nu een slimme zaak, af de 12e vers. En de Assyrien tjenig neem Israël weg, en bracht den Halen en Haber bij dem Godsan Rifa, en aan de Medanieten ere grootsteden en wil zij dem Herr God zijn stem niet weer gehoorzaam geweest, maar hadden zijn bond overtreden, en alles dat Moses dem Herr God zijn diener aangecommandeerd had, en hadden niet door nou gehorcht, en hadden die niet gedaan. Dit is een waarde overgone van Israël gevangenschap.
En nu jet dat wieder, 13e en 14e vers, en dat 14e jaar van Hezekia, kwam de Assyriën kjennichs Sennacherib, jegen al die steden en Juda, die weng ram hadden, en neem die. En Hezekia, de Juda kjennich, schickt no lachers naar dem Assyriën kjennich en zeid, ik ha verschuldig, go van mij weg, wat emmer du op mij leien worst, waar ik doone. En de Assyriën kjennich leed een zal op Hezekia van 300 talenten zilver en 30 talenten goud. Hezekia had geproefd zich jegen aan te stellen, jegen dem Assyriën kjennich, aber dat gelang am nicht. En wils am dat niet gelang, moest hij nu tolen. En zie wat hij deed, dit is interessant. 16e vers. Tot die tijd deed Hezekia dat goud van de deren am tempel lossnijden, en van de standers die de Jude kjennich Hezekia bekleed had, en geef dem Assyriën kjennich dat heet dat goud. Aber nu wordt de Assyriën kjennich waderkomen en proeven Juda aan te nemen. 17e vers. En de Assyriën kjennich schickt Tartan en Rad Sares en Rabshakeh van lachers naar dem kjennich Hezekia met een grote armee jegen Jeruzalem. En zij kwamen bij Jeruzalem, en als zij bij daar kwamen, lagerde zij zich bij den waterroer, bij de bovenste puddel, dat aan dem hoogweg is, bij dat dodeshof vlek. Nu kwam de Sennacherib wader jegen Jeruzalem met een zeer grote armee. 18e en 19e vers. En als zij naar dem kjennich roepte, kwam de Hilkia zijn zoon Eliakim uit, die even dat huis zult weer, en Shebna de schrijver, en Joa dem Aspa zijn zoon, de bouwte, en Rabshakeh zeide aan, schik nu naar dem Hezekia. Zo zegt de grote kjennich, de Assyriën kjennich. Wat is dit tovertruur dat du hast? De Rabshakeh proeft dem Hezekia en dat valt nu aan te gruelen. Met 2 dingen. 20 en 21ste vers. Du zegt, aber dat zijn laat je weer, ik ha rood en macht zum trieën. Aber op wem des du die verloten dat du die jegen mij gestalt hast? Nu zei, du hast die op den verbrochene schelproer verloten, sogar op Egypte. Opwoont, wanneer een man zich daarboven leent, dan wordt dat zijn hand dichtspekken. Zo als de Egypte kjennich Farao te al den die zich op hem verloten is. Wils hij zo dacht dat de Hezekia help van Egypte dacht te krijgen, dat de Rabshakeh Egypte en den Farao nu spatte. Wanneer Hezekia wordt doorproeven help te krijgen, dan wordt het zo zijn als nust. Van Egypte wordt hij niet wat help krijgen. En nu wordt hij proeven, dem Hezekia nog wieder proeven moedloos te maken. 22e vers. Aber wanneer Jesaja, wie doen ons aan dem Herr God vertrouwen? Is hij niet die, dem zijn hoge steden de Hezekia weggenomen heeft, en wem zijn altaren Hezekia weggenomen heeft, en heeft gezegd tot Juda en Jeruzalem, je zullen bij diesem altaar hier in Jeruzalem aanbeden? Als Hezekia de altaren op de hoge steden die door weer om de jette aan te beden, wegneemt, dacht Sennacherib dat Hezekia dem Herr God zijn altaren had weggenomen. Hij had niet verstaan dat Hezekia dat land reingemaakt had van de heidnische altaren en jetten. En dat wat hij deed, Jeruzalem weer te zien God, niet of jetterie. De Joden zullen bloos dem ware God aanbidden bij dem ene altaar door in Jeruzalem. En zij kwamen naar dem ware God bloos durch dat bloot opfer. Door dem Sennacherib schien dat zoals van Hezekia dem ware God nu aan zich gestaat had. Groot van am dem ware God dat nedigste fehlt. Nu redt Rabshakeh wieder, 23e vers, also nu, jef, bitte, versprekingen to mijn Herr dem Assyriën kjennich, en ik word die 2000 pier geven, wann du worst kennen, piertsritter vingen, voor die pierd. Nu moet de Rabshakeh nog spoels van Hezekia zijn militarische macht in Juda. 24e vers. En nu zie ik hier hergekomen, jegen deze stad, die te vernichten ohne dem Herr God. De Herr God zei te mij, go naar dit land en doe dat vernichten. Of dat nu werkelijk zo weer oder niet, weet wie niet genau. Aber de Rabshakeh, je hebt wens fair, dat de Herr God te am gezegd heeft,
dat hij naar Jeruzalem gaan zal met zijn armee, en dan die stad vernichten, en dat volk wegnemen in gevangenschap. 26. vers. Dan zeid Eliakim, dem Hilkia zijn zeen, en Shebna en Joa te Rabshakeh, bitte, red dine en de Syrien sprak, dan wie kunnen dat verstaan, en dan niet te ons reden en de Juden sprak, zodat al dat volk op de wand dat hier kan. De Juden hadden zich daar bij de wand, of vielleicht sogar op de wand, verzameld, en die kunnen alles hier dat door Hanen gereed wordt. De Juden officieren zeiden, red to ons en de Syrien sprak, wils wie kunnen dat verstaan. Aber de Rabshakeh wil ha dat al dat volk hier zal, wat hij te zeggen had. Hij proeft wat meerlijk de armee en dat volk moedloos te maken. 28 en 29 vers. Dan stond Rabshakeh en schreef met een luide stem en de Juden sprak en zeid, harcht wat de grote kjennichs, de Syrien kjennichs te zeggen heeft. Zo zegt de kjennichs, laat Hezekia junt niet hem licht vieren, dan hij wordt junt niet kennen van dem zijn hand raden. De Rabshakeh proeft wat meerlijk dat volk, jij en dem Hezekia enterhitsen, proeft aan te bereden dat zij opgeven zullen en eruit komen, no aan. 30 bij 32 vers. Laat dem Hezekia junt niet verleiden dat je zullen en dem Herr God vertrouwen, en te junt zeggen, de Herr God wordt ons zekerlijk raden, en deze stad wordt niet, en dem Assyrien kjennichs zijn hang gegeven worden. Harcht niet, naar wat Hezekia zegt. Dan zo zegt de Assyrien kjennichs, doet junt met mij vereenigen met een geschenk, en komt eruit naar mij, en dan kan en jeder ene van junt van zijn ene wijngaarden eten, en jeder ene van zijn ene vieboom, en drinkt jeder ene water van zijn ene zistre. Maar komen voor, en junt wegnemen naar een land zoals junt, een land waar de korn en wijn is, een land van brood en wijngaardes, een land van olijven, eel en honig, zodat je leven kennen en niet sterven. En harcht niet naar Hezekia, wanneer hij junt proeft te overreden en zegt, de Herr God wordt ons raden. Wat de Rabshakeh hier nu proeft, is je dan dat de Juden opgeven zullen en uitkomen naar de Assyrianen. Hij betoont dat waarde dat Hezekia aan niet helpen kan, en God kan aan ook niet helpen. Hij zegt aan dat de enige weg hoe zij worden kunnen leven houden, is wanneer ze uitkomen en zich niet meer tegen dem Assyrien kjennichs stieperen. Hij zegt aan dat wanneer zij zich met hem vereenigen worden, dan wordt hij aan en vrede wonen laten, en zij worden kennen en ene hiezen zich vergenigen wenst van een stoot. Hij proeft aan ook te zeggen dat wanneer hij aan ook nog wordt wegnemen, wordt dat nou een land zijn dat zij zo weer als zo'n waar zij nu woonden. Maar hij is nog niet derg, 33 tot 35 vers. Heeft een van de nationen jette den raden kunt uit dem Assyrien kjennichs zijn hang? Wo zijn die Hamad jette, oder de Arpad jette? Wo zijn die Sepharvaim, en Hanna, en Eva jette? Had de Samaria uit mijn hand geraad? Heeft een van de nationen jette, kunt nation uit mijn hand uitraden, dat de Herr God nu zal Jeruzalem uit mijn hand raden? De Rabshakeh dacht nu zo dat zijn rede zo weer dat geen door je strijden kon. En dat weer zo dat geen van de jette had kunt de andere nationen raden. Zoals de Bibel zegt, de jette kennen niet reden, die kennen niet heren, die kennen niet gonen, hoe kunnen ze dan irgendwem raden? Die zijn bloos steen en halt, en manchmal zelf en goud. Maar een dood van wat die gemaakt zijn, mensenhang hadden gemaakt, en dat zijn met doodgebieten materiaal. En dat schijnt zo dat des Rabshakeh dat niet wist, oder niet anerkend, dat er een grote onderscheid weer tussen de jette en Juda Herr God. De God die in eeuwigheid leeft, is de God over de ganze wereld. De Rabshakeh heeft nu geproefd dat volk te overreden, dat zij zullen uitkomen nu aan, en hij heeft allerhand versproken. Oba, 36 en 37 vers, over dat volk weer stel en geeft aan geen antwoord. Dan de kjennichs had aangecommandeerd en gezegd, geeft aan geen antwoord. En Eliakim dem Hilkia zijn zeen, die over dat huishoud weer, kwamen aan,
Ook Shebna die schreven en Joa dem Asaf zijn zeen, die boten, no Hezekiah met ihre kleden verreten, en ze vertaalde hem alles, wat hij even zegde, totdat volk gezegd had. Dat is niet te weten wat verschiedene mank dat volk voor gedacht ha, als de Rabsheke dort te aanreed. Aber wat immer dat mag zijn gewaast, keine geef am irgend woord van ne antwoord, en keine käme uit no am. Dat wordt dem Rabsheke immer han zeer geoordeeld hebben, dat zijn red niet aangenomen wordt. We worden dat nächste Mal met dat 19e Kapitel aanvangen. En bet dan Gottes Segen, meine vrienden. Jesus weet versprach exie, dat geeft hij ons zichzelf, en Gebet kent hij nu die, heeft die op van die am best. Hij hat God niet veert, hij dat meine schuld. Jesus starb und litt für mich, merkt nie von Sinn.